De geschiedenis van het familiepark is een wonderbaarlijke geschiedenis. Dat begint al bij haar naam, van wie niemand precies kan achterhalen waar die vandaan komt. Vanaf de 14e eeuw wordt deze op verschillende manieren geschreven. Ze variëren van Efterling en Dafterlingen tot Deffeling en Esteling. In 1950 wordt er geopperd dat er een boerderij is geweest met de naam de Ersteling, die uiteindelijk verbasterde tot de Efteling. Of dit geheim ooit ontrafeld zal worden, blijft de vraag. In het begin van de jaren 30 vonden twee geestelijken, kapelaan Ritra en pastoor De Klein, dat de katholieke jeugd van de gemeente Loon op Zand op een wat stichtelijker manier hun vrije tijd zou moeten doorbrengen. Niet langs de weg hangen, geen kattenkwaad uithalen, maar iets zinvols doen. Pastoor De Klein, hier links op de foto, en kapelaan Ritra, hier in het midden, besluiten samen met de voorzitter van de voetbalvereniging Desk een sportpark op te richten. In de oprichtingsakte staat: zij heeft ten doel de bevordering der lichamelijke ontwikkeling door de beoefening van allerlei soorten sport. Op 19 mei 1935 wordt het Rooms-Katholieke Sport- en Wandelpark geopend. Gedreven door het grote aantal bezoekers van de tentoonstelling laat burgemeester Van der Heijden plannen uitwerken voor het uitbreiden van het sportpark. Met grote vijvers, meer voetbalvelden en tennisbanen. Later komen hier een theehuis en een speeltuin bij. Toen was daar een soort park gecreëerd. En toen had vader op een gegeven moment tegen moeder gezegd: goh, wat zonde. Hè, dan ligt daar een park. Wat hij ook vond, Kaatsheuvel had eigenlijk alleen maar schoenenindustrie. Vond hij toch een beetje beperkt voor zo'n dorp. Als er eens iets gebeurde, of economisch zou het niet zo goed gaan. En toen zei mijn moeder ineens: god, waarom ging er geen sprookjesbos? Dat is het idee van moeder geweest. Omdat hij burgemeester was, had hij natuurlijk veel contacten in Den Haag. En heeft hij daardoor vrij snel allerlei vergunningen kunnen krijgen. De pastoors waren het natuurlijk met hem eens, want dat was natuurlijk ook heel belangrijk. Toen had vader dus alle vergunningen. En ik weet nog wel, dan liep hij door het dorp naar het gemeentehuis. En dan zei ze: nou, die man is gek, die idioot. Hoe kun je zoiets beginnen? Maar mijn vader was een zeer introverte man. Was een hele integer man. En hij ging dus gewoon zijn weg en hij ging door. Het Sprookjesbos is het idee van de echtgenote van burgemeester Van der Heijden. Deze vraagt zijn zwager Peter Reinders om mee te denken. Reinders is cineast en fotograaf in Eindhoven, maar ook een soort uitvinder. Reinders neemt contact op met Anton Pieck, bekend om zijn illustraties bij de Sprookjes van Grimm. Anton Pieck zou als geen ander de plannen van Van der Heijden en Reinders vorm kunnen geven. Hij belde Anton Pieck op. Nou, die zag er helemaal niks in. Dat hij nou moest met het Sprookjespark. Nee, daar zag hij helemaal niets in. Zijn vader: mag niet even komen praten? Nou, even, dat mocht wel. Nou ja, als vader eenmaal begon te praten... en dan wist hij de mensen zo te overtuigen... dat Anton Pieck en vader 15 jaar lang naar Kaatsheuvel gekomen zijn. Samen dit allemaal aangepakt hebben... en dit samen tot een speciale sfeer hebben gecreëerd. Het was Anton Pieck heeft de sfeer gemaakt. Vader had de ideeën. Op 24 februari 1952 geeft Anton Pieck in een brief aan dat hij akkoord gaat met de opdracht. Hij is bereid om de sprookjes te ontwerpen voor een bedrag van 3000 gulden, wat betaald mag worden in termijnen van 500. Anton Pieck zal tijdens zijn leven ruim 1500 tekeningen maken voor het park. De karakteristieke sfeer van zijn werk zorgt ervoor dat het familieattractiepark zich altijd zal blijven onderscheiden. Zijn werkkamer, denk ik, is misschien het best te omschrijven als een oase van rust. Als je daar binnenkwam, viel de wereld buiten weg. Dus het rook er naar waxine en drukinkten, naar verf, naar de rieten vloermatten waar zijn etsen op te drogen lagen. Naar de zeep ook, die hij gebruikte. Naar de zee, die vlakbij was en die hij ook altijd vlakbij wist. Ik denk dat de persoon Anton Pieck misschien het best getekend wordt door de woorden die hij daar zelf voor gaf. Hij noemde zichzelf een tekenende oester. Dus hij was een schuw, een verlegen iemand die door de praktijk wel een beetje was losgeweekt, zei hij dan zelf. Maar die toch altijd gesloten bleef. En het is misschien voor hem een geluk geweest dat hij kon tekenen. En voor ons natuurlijk in tweede instantie. Omdat we daardoor toch de ziel hebben
kunnen leren kennen van een groot iemand die anders misschien inderdaad als een oester gesloten zou gebleven zijn en waar we dan het raden naar hadden wat daar eigenlijk in was omgegaan. Peter Reinders en Anton Pieck gaan aan de slag. In 3 maanden tijd moeten er 10 sprookjes gerealiseerd worden. Er vindt druk overleg plaats over de verschillende sprookjesfiguren. Pieck wil werken met echte degelijke materialen om zijn ontwerper 3-dimensionaal te vertalen. Deskundige medewerkers bouwen precies na wat hij uittekent. Chris Sprangers is een medewerker van het eerste uur. Hij herinnert zich die allereerste beginperiode waarin hij onder andere belast was met de verzorging van de dieren. Hier hadden ze dus 2 paarden en een ezel, maar daar werd ook alle transport mee gedaan. Dus we hadden volkomen niks en ook geen geld. Vlakbij dit bedrijf hadden we een streek en die heette de Efteling. En we hadden een Eftelingse berg, dat was een berg wit zand zoals de Duinen was. En daar werd toen de zand gehaald om te bouwen. Er was geen geld voor scherp zand. En dan moest je van thuis uit paard en wagen meebrengen om zand gaan te halen. Dat 's morgens de bouwvakkers vooruit konden, want er was niks. Een van de eerste sprookjes die gerealiseerd wordt, is het sprookje van Doornroosje. Het kasteel wordt geheel op palen gebouwd, zodat het altijd overeind zal blijven op de zanderige ondergrond. De gordijnen worden met de hand beschilderd naar een gedetailleerde tekening van Anton Pieck. Elk element in het sprookje moest kloppen. Sneeuwwitje en Doornroosje werden thuis helemaal in elkaar gezet. En dat begon natuurlijk dat vader etalagepoppen liet komen. En dan kreeg je natuurlijk dat die mooie boezems moesten hebben. Dus dan ging hij op zoek overal om van die namaakboezems. Voor een man wat om dat te gaan kopen, maar vond vader helemaal niet erg. Die kocht die boezems. En dan waren die erop gemaakt. En dan moesten die boezems natuurlijk naar boven ademen. En dan van binnenbanden van voetballen gebruikte die om die via lucht te laten bewegen, dat die boezems, dat het net was alsof ze ademden. En dan moesten wij dus, werd aan ons gevraagd, kijk eens even mee. Is dit de hoogte? Is het te veel of zo? Of laat die ademen jullie eens, dat we eens even kunnen zien hoe dat gaat. En zo kwamen die boezems tot stand, want dat was natuurlijk heel belangrijk. Het Herautenplein is de alleroudste plek in het Sprookjesbos. Hier is het allemaal begonnen. Voor het trompetgeschal van deze heren vindt een speciale opname plaats met echte trompetisten. In de buurt van dit plein krijgen ook Sneeuwwitje en haar 7 dwergen een plek. Sneeuwwitje heeft eigenlijk al die tijd op het buffet in de zitkamer gestaan. En dat vonden we heel gewoon. En totdat ze helemaal klaar is. En toen ze echt helemaal klaar was, is er een glazen kist omheen gebouwd. En zo is ze later uit huis gedragen. En we misten haar eigenlijk, want we hebben daar, ik weet niet hoe lang, met Sneeuwwitje, die leefde gewoon met ons mee. Ik studeerde ook voor schoonheidsspecialisten en vader vond dat ik dus moest weten hoe Sneeuwwitje er mooi bij lag. Dus dat heb ik gedaan. Dus, ik heb ze opgemaakt. Ja. De unieke kabouter Kleine Boodschap wijst bezoekers met hoge noot de weg. Kleine boodschap, kleine boodschap. Het is 31 mei 1952, de opening van het Sprookjesbos. Zonder enig ceremonieel zet de Efteling haar poorten open. Zowel de pers als de bezoekers waren zeer lovend over het eindresultaat. De decors van Anton Pieck en de technische wonderen van Peter Reinders ontketenen haast een revolutie in het toen nog zeer bescheiden aanbod in recreatie.
Iedereen was tevreden. Maar de oprichters van het Sprookjespark waren toch ook wel nerveus geweest of het allemaal aan zou slaan. Ik zat dus in de 6e klas lagere school. En dat was bijna de weg waar dus de bussen langskwamen. En wij gingen, ik keek niet eens meer naar de juf. Wij zaten alleen maar te tellen hoeveel bussen er kwamen. En ik weet nog goed, ik geloof de eerste keer dat het er 12 waren. Nou, dat was iets enorms. Dus dan rende je naar huis. En dan kwam vader s'avonds thuis en zei, goh vader, er zijn zoveel bussen. Wij hebben ook altijd als kinderen er gewerkt. In het Sprookjesbos. Nee, het was een heel groot onderdeel van ons gezin. En in de weekenden was het zo vaak dat wij ook moesten gaan kijken van, zijn de parkeerterreinen vol? En dan stonden de auto's, die stonden al naast de kerk en op het plein waar we woonden. Nou, dan zag je vader helemaal glimmen. Al vanaf de eerste bestuursvergaderingen was er gesproken over zwemgelegenheden. 8 augustus 1953 is er een zwembad waar dames zwemkleding uit 1 stuk dienen te dragen. Onze herinnering is dat wij deze jurkjes droegen, waar we dan ook mee op het filmpje staan. Er hangt ook een foto bij onze ouders thuis met die jurkjes. Ja, en dat je gewoon die sprookjes ziet en alles is sprookjesachtig als je een klein kind bent. Je ziet gewoon de sprookjes die je altijd hoort of leest, zie je dan echt tot leven komen. Ja, het was een hele warme dag geweest en de kinderen die wilden toch nog wel even een bad nemen daar. Nou, en die waren zodanig groot dat de kleinste moest ik begeleiden. En het was ook voor mij natuurlijk ontzettend warm, dus ik heb mijn blouse uitgedaan. En toen kwam er een badmeester of iemand die toezicht hield. Die kwam naar me toe en die zei spontaan van, meneer, wilt u uw overhemd weer aandoen? Want het is hier niet gebruikelijk dat u hier in een ontbloot bovenlichaam gaat zitten. Dat kan niet. De Efteling was een katholiek bedrijf. Toen waren er nog erg veel geestelijken. Er waren veel broeders, paters, maar ook zusters, allerlei orders. Ik ken al die orders niet uit elkaar. Maar dan zag je weer 3 andere zusters lopen met een andere uniform aan, zal ik maar zeggen. En dan ging je daarheen en dan zeiden ze, ja, we zijn door moeder Overste gestuurd, want we moesten kijken hoe het hier voor de kinderen was. En dat het zeker wel een zedelijk bedrijf was. Het filmpje is een weergave eigenlijk van een jaarlijkse feestdag naar het park. En daar werd meestal een heel jaar naar uitgekeken. Ik heb van mijn ouders gehoord dat ik daar vaak een heel jaar om zeurde. Wanneer gaan we nou eindelijk weer terug naar vooral mijn favoriete treintjes. De poppenkastvoorstellingen vormen in 1954 het allereerste entertainment. Hans en Grietje was dus een later sprookje wat geopend werd. En wederom moest ik komen om vader weer te helpen. En die zei tegen mij, terwijl ik in verwachting was, Godpet, kan jij even de heks nadoen, want dat moet morgen klaar. En ga eens even voor die microfoon staan. Nou, daar ging ik staan, maar dat kon niet dichtbij. Dan zei hij rustig tegen mij, even dat bultje weg, even weg, want je moet iets dichter bij die microfoon. Nou, en dan werd gewoon tegen mij gezegd, doe eens even een heks na. En dan begon ik maar die heks na te doen en dan was het zoiets van, knabbel, knuisje. Wie knabbelt er mijn huisje? Nou, en dan kon ik weer gaan. In 1955 nestelt de stenen kip zich tussen de sprookjes. Hij vond het heel erg belangrijk dat het voor de kinderen een feest werd. Dus dat was zo belangrijk voor hem
dat hij dus observeerde hoe kinderen eigenlijk dit zagen, dit sprookje. En mocht bijvoorbeeld bij de kip, mocht zo'n ei niet mechanisch altijd op dezelfde tijd komen. Die kinderen moesten dan daar in afwachting staan wanneer het ging gebeuren. En die moesten dat dan niet van tevoren haast kunnen berekenen. En dan gaf hij ze ook een dubbeltje, kinderen. En dan keek hij hoe hun reactie was, hoe ze dat opvatten. Verantwoordelijk voor het vullen van de eieren waren de fraters van Tilburg. Als ware kermisliefhebber kon Anton Pieck tot zijn grote vreugde de hand leggen op de rondreizende stoomcarousel waarop hij zelf in zijn jeugd menig rondje draaide. In 1956 krijgt Ezeltje Strekje zijn voetstuk in de speeltuin. Voor het geluid van de attractie wil Reinders per se het gebalk van een echte ezel op band vastleggen. De opname lijkt te mislukken omdat de ezel niet wil balken. Totdat Reinders de ezel alleen laat met de bandrecorder en het dier van eenzaamheid toch zijn onmiskenbaar geluid laat klinken. In 1958 wordt het sprookje van de vliegende fakir gerealiseerd. De fakir zweeft telkens meer dan 30 meter over 1000 tulpen. De grootste afstand die ooit in Nederland per vliegend tapijt werd afgelegd, meldt het Nieuwsblad van het Zuiden. Ik schijn dus vroeg als kind het erg leuk gevonden te hebben, die fakir. Ik was er echt niet weg te slaan. Ik begreep blijkbaar heel weinig van wat er gebeurde. Maar alleen mijn ouders hadden zoiets van, na 20 keer was het wel mooi geweest. Het leuke is dat op een gegeven moment toen hij kinderen had, mijn jongste zoon, heeft het exact hetzelfde gedaan. Het was ook niet weg te krijgen. Dus toen hebben we wel erg staan lachen die dag. Een dagje uit maakt hongerig. Je kunt natuurlijk allerlei lekkers kopen, maar je kunt het ook van thuis meenemen en op de picknickweide heerlijk oppeuzelen. De introductie van Hollebolle Gijs in 1959 is een nieuw wondertje in het Kaatsheuvelse park. De vriendelijke schrokkop helpt de kinderen alles opgeruimd en netjes te houden. Tot op de dag van vandaag is dat succes gegarandeerd. Dank u wel, dank u wel. Mijn tweelingdochters waren 5 jaar en mijn zoon was 1,5 jaar. In 62 was het eigenlijk alleen maar een kijkpark en een luisterpark. Het was echt alleen maar een sprookjespark. Toen ik tegen mijn dochters zei dat ik het filmpje opgestuurd had, wat ze zich direct herinnerden waren die paddenstoelen waar die muziek uitkwam. Dat was het helemaal. Hè? De muzikale paddenstoelen in het Sprookjesbos zorgen voor heel wat opschudding. Ook nu nog zijn de kinderen op slag betoverd en moeten op de paddenstoelen klimmen om vol overgave te luisteren. In 1966 viert de Wereld vol Wonderen haar 15e verjaardag. Als zeer bijzonder jubileumgeschenk dansen de sterrenkinderen in de Indische waterlelies. Het sprookje werd geschreven door niemand minder dan koningin Fabiola van België. Zij geeft Peter Reinders en Anton Pieck haar goedkeuring om het sprookje tot leven te brengen. Op 3 mei 1966 vindt de officiële opening plaats. Ik herinner me heel goed dat hij bijvoorbeeld 300 poppen aanschafte. Allemaal dezelfde. Want hij had die allemaal nodig om te kijken hoe die bewegingen, dat was voor het sprookje van Fabiola, hoe de bewegingen zo mooi mogelijk en zo harmonieus mogelijk konden zijn. En dan zat hij uren naar die pop te kijken en dan was het nog niet harmonieus genoeg. Weer ging er een arm af, kwam er weer een nieuwe pop, want die had hij dan helemaal gemold. En dan kwam er weer een andere pop en dan begon hij weer opnieuw. Die arm niet zo, maar die hand niet zo. En tot wij, ja inderdaad, wel eens moederverhaal Turelus, waarvan die poppen die overal lagen met afgezaagde ledematen. Stukken hier en stukken daar gelijmd.
Een jaar later bezoekt de koningin de attractie en ze is zeer enthousiast. Peter Reinders, bijna 67 jaar, trekt zich na de opening van de Indische waterlelies uit het park terug. Hij laat een erfenis achter die nu nog miljoenen bezoekers verwondert en pleziert. Tijdens de bouw van de Indische waterlelies heeft Anton Pieck een leerling gevonden in Ton van de Ven, net afgestudeerd aan de Academie voor Industriële Vormgeving. Ik ben hier komen werken in 1965 en de weg hier naartoe was een gewone, nuchtere advertentie in het Eindhovens Dagblad. Ze vroegen in de advertentie om een man die de afdeling O&O, dat stond voor ontwerp en ontwikkeling, zou gaan leiden. Daarop heb ik gereageerd en ik heb nooit beseft dat ik een heel leven, bijna een heel werkzaam leven, in dit park zou gaan volbrengen. Onder leiding van Ton van de Ven wordt het diorama gemaakt. Een miniatuurwereld met dorpjes, bergen en rivieren waarin kleine treintjes en autootjes rondrijden. Diorama is een van de attracties die helemaal met de hand wordt gemaakt door de vormgevers. Aan alle details werd gedacht. Anton Pieck was zeer tevreden over het eindresultaat. Anton Pieck is een perfectionist. Bij de ontwikkeling en bouw van de attracties kijkt hij met grote regelmaat mee over de schouders van de bouwers. Altijd vriendelijk en altijd met de hoed in de hand groetend, drukt hij onmiskenbaar zijn stempel. Al snel had hij de bijnaam milde dictator. Zo kwam hij ook langs bij Marie van Heumen, die net een prachtig schoorsteentje af had voor een paddenstoelenhuis. Ze heb je toevallig ook nog een hamer bij je? Nou, wij hadden van die hele oude kisten, van die blauwe, die kon je zo uit elkaar trekken. Daar zat ons gereedschap in, al een stuk hamer uit. Dan moet je even daarop gaan staan, zegt hij. En dan zal ik wel zeggen wat je moet doen. Dus ik daarop. En toen begon het eerste lichtje natuurlijk al te ontbranden. Hij zegt, begin daar eens even tegen aan te slagen. Zo, daar, oh ja, oh jee. Daar nog even, daar nog even. En toen hong het nog net vast. Het zat vol met deuken. Het kapje was half schuin. En dan riep je me. En dan zei hij, wat kan jij toch mooie dingen maken. Meneer Van Heumen, tot ziens. Tot volgende week. Dag meneer Pieck. De eerste kledinglijn voor het gebouwdhuis waren de kleding van mijn kinderen. Dat was het waslijntje. Want er moest snel een waslijntje komen. Dus ik even naar huis en verteld. Nou, wat spulletjes van de kinderen gepakt. Was al lekker oud. Nou, dan moesten we nog net Anton Pieck hebben. Dus dan werd er netjes neergehangen. In 1976 wordt begonnen met de bouw van het Spookslot. Het eerste spookslot van Europa. De bezoeker ziet er gedurende 10 minuten de meest bloedstollende taferelen op de prachtige muziek van Saint-Saëns Danse Macabre. Het wordt in 1978 geopend, in het jaar dat het park haar 25-jarig bestaan viert. Eind jaren 70 ziet de Efteling in dat zij zich moet richten op een nieuwe doelgroep, de tieners. Er wordt radicaal gekozen voor een superachtbaan. In het jaar van de opening kwamen er ruim 300.000 bezoekers extra naar deze eerste superachtbaan van Europa. In de daaropvolgende jaren wordt op het succes van de thrill rides voortgebouwd. Er komen meer zogenaamde white knuckle attracties, zoals de Piranha, de Bobbaan en de Schipschommel. Halverwege de jaren 80 keert het park weer terug naar haar wortels, de sprookjes. In 1986 wordt Fata Morgana geopend, een zogenaamde dark ride, gebaseerd op de sprookjes van 1001 Nacht. Na 35 jaar ervaring in het bouwen van attracties levert het park een technisch hoogstandje. Fata Morgana is helemaal in eigen huis gemaakt.
Er is meer dan 5 jaar aan gewerkt. Kijk, er zijn natuurlijk een aantal spelers in het veld die robotachtige en robots maken. Wij hebben altijd gezegd, wij kunnen dat zelf net zo goed en met eenvoudige middelen. En een experiment in die richting is geweest destijds bij onze Fata Morgana-attractie. Waarbij wij een hele oude manier van bewegingstechnieken in een nieuw jasje hebben gestoken. Alle bewegingstechnieken worden aangedreven met schijven. En dat zijn houten schijven die ieder voor zich een bepaalde beweging vertegenwoordigen. En op die schijven staat het programma gemonteerd wat de bewegingsafloop moet vormen van een hand of van een hoofd. In 1988 krijgt het Sprookjesbos eindelijk weer een uitbreiding. Nou, hij was heel oud. En toen ging hij met ons praten. En toen ging hij iets leuks vertellen. Dan moet je heel stil zijn. De Trollenkoning is een bijzonder heerschap met 26 levensechte bewegingen. Techneuten van het park werken samen met TNO en het Britse Spitting Image. In 1990 meldt zich het Volk van Laaf. Het is voor het eerst dat er geen bestaand verhaal wordt gekozen voor een nieuwe attractie. Het sprookje van het luimige, lollige volkje werd speciaal geschreven door Ton van de Ven. Ik ben wel trots op 1 sprookje. En dat is, het klinkt een beetje uit hovaardij. Ik heb het zelf geschreven. Die trots die draag je dan wel met je mee. En dat is het Sprookje van de Laven. Het heeft me ook de mogelijkheid gegeven om op een heel uitbundige manier bezig te zijn met het creëren van gekke huisjes, vreemde omgevingen en een geheel nieuw volk. Voor het 40-jarig bestaan pakt het park uit met een prachtige attractie, ontworpen door Ton van de Ven. Droomvlucht. De bezoekers zweven in hun gondeltjes door de wereld van koning Oberon. Koning van elfjes, feeën, trollen en bosgeesten. Droomvlucht steelt de harten van miljoenen en staat in 1 klap bovenaan de lijst van favoriete attracties. De mensen die komen het park binnen in een andere wereld eigenlijk. En als ze Droomvlucht binnengaan, dan stappen ze weer een andere wereld binnen. En daar moet gewoon alles kloppen. Overal waar ze kijken moet het kloppen. En dat is de grootste uitdaging. Dat is steeds weer bij het maken van een nieuwe attractie. Nou, je ziet een heleboel dingen. Je ziet de elfjes en je ziet er een trollenkoning
En dan allemaal trollen en hele groene mannetjes met een rood kuifje op de hoofd. En eentje die stond in zijn blote billen onder de douche. Nou, ik zou er wel 5 keer per dag naartoe willen. De grootste uitdaging was om grenzen te overschrijden, om meer te kunnen geven dan dat ons gevraagd werd. Je wilt er altijd iets van jezelf in leggen. En het was die, we noemen het maar met een modern woord, drive, die grote dingen heeft laten zien. Het park wordt steeds groter en er is zoveel te zien en te doen dat 1 dag gewoon te kort is. Dus opent het park in 1992 het Efteling Hotel met 120 kamers. In het zwevend kasteel bevindt zich een aantal heel bijzondere, sprookjesachtige suites. In 1995 worden nieuwe recreatieve terreinen ontgonnen met de komst van een 18-holes golfbaan. Met de muzikale Sprookjesshow breidt het park haar live entertainment uit. Villa Volta vloeit in 1996 voort uit de legende van de bokkenrijders. Roverhoofdman Hugo zal nooit meer rust vinden in zijn vervloekte huis. En mijn ziel de rust verkrijgt waar ik zo hevig naar verlang. Die hele kamer zou op zijn kop gaan hangen. En die kamer was een rijk gedecoreerde kamer met grote hangende gordijnen en kroonluchters. En die moesten hard blijven, stijf blijven, maar het moest ook echt gordijn lijken. Dus dan zijn we gewoon testjes gaan doen, een stuk gordijn opgehangen en verharden en kijken wat kan het hebben. Maar ook kroonluchters met al die pegeltjes en pareltjes, die moesten ook zo blijven alsof ze gewoon naar beneden hingen, terwijl ze op zijn kop gingen staan. En dat lukte dan en dan kwamen we een week later weer bij elkaar van kijk Ton, dit gaan we zo doen, dit zo en dit lukt waarschijnlijk niet. En zo is de hele attractie afgebouwd. Als ik dan bekijk wat ik nu het mooist vind, dan vind ik dat absoluut Villa Volta. Ik noem het de villa. Dat geeft eigenlijk... toen ik daar voor de eerste keer in zat, was het absoluut dezelfde sensatie als 30 jaar geleden een rondje in het treintjes. Maar dan als volwassene. Trouw aan het sprookje en toch een thrillride erbij met Vogelrok. Een overdekte achtbaan gebaseerd op het sprookje van Sindbad de Zeeman. Een echte reus in het Sprookjesbos. Dat was een wens die al lang gekoesterd werd. In 1998 komen de reus en Klein Duimpje in het Sprookjesbos wonen. Dit is die maquette van de reus. Dat praat al een stuk makkelijker. Daar kan ook degene van de bewegingstechniek kan gaan kijken van oké, hoe ga ik dat aanpakken als we besluiten dat hij moet ademen, moet zijn buik op en neer gaan. We willen in zijn hoofd wat beweging hebben. Zijn snor die moet bibberen als hij lucht uitblaast. En misschien kunnen we ook nog in dit been wat beweging brengen. Dat wordt dan in het klein nagebouwd. En als we denken dat het goed functioneert, dan kunnen we het in het groot gaan aanmaken. We zijn ook niet zozeer bezig met kunststof en mechaniek.
Het is de reus, het is de kabouter, het is de huid. Het is de beweging en niet de materialen waarmee je het doet. Zo praten wij ook niet met elkaar, dat is misschien typisch. Ja, en als het af is hij... Ja, dan leeft die reus of die kabouter. Het heeft lang geduurd voordat de directie het aandurfde om het park ook in de winter te openen. Dan vindt immers het technische onderhoud plaats. Ik heb net een paar skis afgeleverd. Er moeten er nog een paar meer komen, want ik had er maar 4 bij me. Voor de komende winter. Die geitjes die gaan met elkaar skiën. En ik zet ze altijd voor de deur, want ze zijn nogal schuw. En ze halen ze straks wel binnen. Het winterse Anton Pieck sfeertje, vol nostalgie, past wonderwel in het park dat men vooral van de zomer kent. Na 3 jaar krijgt de winteropenstelling een vaste plaats op de agenda. Live entertainment wordt steeds belangrijker. In 2002 staat een magische show op de planken van het theater. En voor het eerst in haar geschiedenis betrekt het park een partner bij het realiseren van een attractie, Pandadroom. Pandadroom is een samenwerking tussen ons en het Wereld Natuurfonds. En het wordt de grootste attractie die we tot nu toe gebouwd hebben. Die bestaat uit een voorshow, een hoofdshow en een postshow. Of liever gezegd, de wondergrot, de wereldreis en de dierenwereld. En mensen worden daarin meegenomen in een wereldreis door de natuur. Om te laten zien hoe mooi de natuur is. Met als onderliggende gedachte ook hoe kwetsbaar de natuur kan zijn. Met haar 50ste verjaardag is er zeker nog geen einde gekomen aan de wonderbaarlijke geschiedenis. Het avontuur dat in 1952 begon in het Brabantse Kaatsheuvel kijkt uit naar een bloeiende toekomst. De bevlogenheid van toen leeft nog steeds onder de medewerkers van de Wereld vol Wonderen. Ook zij zullen op hun eigen wijze, net als Anton Pieck, Peter Reinders en de zijnen, zorgen voor verwondering en betovering. Sprookjes die jong en oud zullen blijven boeien, met de technieken van nu en van de toekomst. Een toekomst vol belofte die weer het verleden zal zijn van onze kinderen en kindskinderen. De mens is de allerbelangrijkste factor in dit park. Het zijn de mensen en de mensenhanden die dit park gemaakt hebben. Niets was mogelijk geweest zonder de aanwezigheid van die vele geëmotioneerde, toegewijde mensen. Ik heb me dat altijd zeer wel gerealiseerd. Het is niet de ontwerper die dit park gemaakt heeft. Het waren wij met z'n allen. En zonder die gereedschapskist die wij waren voor elkaar, was het nooit tot stand gekomen.